Zeeuwen cynisch over toezeggingen van kabinet op Prinsjesdag. Het wordt nooit waargemaakt. Daarom heb ik er ook geen vertrouwen meer in en stem ik ook niet meer. En verder in deze uitzending. Omgekeerde school staat weer fout. En bloedstollende penalties bij Hoek. Goedenavond. Zeeuwen hebben weinig vertrouwen in de aangekondigde tegemoetkomingen van het kabinet, zoals die gisteren zijn aangekondigd op Prinsjesdag. Bedrijven en consumenten willen meer duidelijkheid over de hoogte van die toeslagen. En ze zeggen eerst zien, dan geloven. Voor deze bakker komen de tegemoetkomingen te laat. Zijn energierekening ging van 1500 naar 2500 euro per maand. En er gaat weer een verhoging aankomen. En dus stopt hij ermee. Hoe lang heeft u deze zaak gehad? Ja, 38 jaar, dus dat is wel even pijn in het hart. U staat er toch redelijk zakelijk te vertellen na 38 jaar? Ja, nou, ik kan daar vrij nuchter in zijn. Ik zeg, voor ons was die beslissing niet zo heel moeilijk. Ik zeg, ja, als ik voor de Delta moet werken, dan doe ik het niet meer. Kijk, ik zeg, dan is het op. En dan gaat radicaal die deur dicht, want dan zoek ik gewoon een baantje. Dan heb ik een prettiger leven. En dan kom ik die laatste jaren echt nog wel door. De klanten zijn aangeslagen. Ja, ik kom hier graag. Dus ja, het is ook wel een klap om te horen dat ze gaan stoppen natuurlijk. Maar ook grotere bedrijven zijn kritisch over de aangekondigde tegemoetkomingen. Hoeveel dan en wanneer? En ondertussen lopen Vlaamse werknemers weg. Wij horen van onze bedrijven, zeg maar, België heeft als een van de weinige landen in Europa nog steeds automatische prijscompensatie. Mensen worden dus daar automatisch gecompenseerd in de lonen voor de gestegen prijzen. We merken nu al dat werknemers die in België wonen, die nu nog voor een klein deel in Zeeland werken of voor een klein deel in Zeeuws-Vlaanderen, dat die de overweging hebben van jongens, misschien moeten we toch maar weer terug aan werk in België gaan zoeken. Want daar krijgen we die compensatie wel volledig en hier in Nederland nu niet. Aangeschoven is Ariane Lafort. Ja, Ariane, een beetje afwachtende reacties zijn het, hè? Ja, en ook op straat, afwachtende en vooral ook cynische reacties. Wat ons heel erg opviel, de mensen die we spraken zeiden allemaal, ja, de troonrede, Prinsjesdag, ik heb er niet meer naar gekeken, het interesseert mij gewoon niet meer. En ze zeggen ook, ja, die aangekondigde tegemoetkoming, vanwege de inflatie, vanwege die hoge energieprijzen, ik moet het nog maar zien. Het is eerst nog zien en dan geloven. Ja, geldt dat ook voor u? Ja, te zien hoe het gaat. Ja, je ziet het pas als het natuurlijk gebeurt. Ja, Prinsjesdag. Wat heeft u ervan meegekregen? Ja, vrij weinig. Dus ja, het gaat allemaal een beetje langs me af. Ja, waarom? Er wordt een hoop gebabbeld natuurlijk, maar weinig gedaan. Dus dat is erg jammer natuurlijk. In de troonrede worden wel veel tegemoetkomingen aangekondigd. Dus financiële steun vanwege hoge energieprijzen. Hoe kijkt u daar tegenaan? Nou ja, het is voor ons natuurlijk goed. Maar ja, de koning krijgt net zoveel toeslagen erbij. Dus op zich, ja, ik weet niet. Ik ben er blij mee natuurlijk. Merkt u het zelf, de hoge energieprijzen? Nou, ik heb gelukkig nog 2 jaar vast. Dus ik merk het nu nog niet. Maar ja, ik weet niet hoe het over 2 jaar natuurlijk. Ik heb er geen vertrouwen meer in, nee. Nee, waarom niet? Omdat er heel veel altijd beloofd wordt en het wordt nooit waargemaakt. Daarom heb ik er ook geen vertrouwen meer in en stem ik ook niet meer. Nou ja, cynisch inderdaad, maar je zou toch denken, iedereen heeft hier last van. Dus zijn blij met enige hulp. Nou, weet je wat ook opviel? Nagenoeg iedereen die we spraken, die zei van, nou ja, die hogere energietarieven. Ik heb er zelf nog geen last van, want je hoorde het al zeggen, iemand van, ik heb een vast contract nog een aantal bepaalde perioden. Ik moet wel iets meer betalen nu, maar ik kan dat toch wel opbrengen. En ook die toezegging van het kabinet, dat voor iedereen dan die energierekening per maand, voor consumenten afgetopt wordt op zo'n 290 euro per maand. Daarvan hoorden we iedereen zeggen, niet fijn, maar ja, dat zou ik toch nog wel kunnen betalen. Maar waar dus, Mirjam, voor consumenten al hele concrete bedragen zijn genoemd, ja, daarvan wil toch ook het bedrijfsleven wel weten, als er voor ons dan toch ook tegemoetkomingen zouden komen. Het is nu nog te vaag. Ook wij willen weten over wat voor percentages en bedragen het gaat. Geef ons ook nu zekerheid. Dankjewel. Brand vanmorgen vroeg in een elektriciteitsverdeelstation bij Capelle. Daardoor viel de stroom uit en was de A58 een poosje dicht tussen Schravenpolder en Capelle. Volgens ooggetuigen was er eerst een flits, daarna een zware brom en continu geflits, geknetter en witte rook.
De brandweer kreeg het vuur snel onder controle en daarna is de stroomuitval verholpen. Netbeheerder Stedin gaat onderzoeken hoe de brand is ontstaan. Weer tegenslag voor basisschool 2-master Chameleon in Oost-Soeburg. De nieuwe school bleek eerst verkeerd omgebouwd te zijn. Toen werd hij afgebroken om opnieuw gebouwd te worden. En nu staat hij een paar meter te dicht op de straat. Onduidelijk is wat er nu gaat gebeuren. De gemeente en de school hebben vandaag crisisoverleg. De wethouder zegt dat het een horrorscenario zou zijn als de basisschool opnieuw afgebroken moet worden. Tot voor kort klaagden inwoners van Sint-Arenskerke over slechte postbezorging. Ik had er zelf ook heel erg veel last van. Je krijgt de post van de buren, of je krijgt de post veel te laat, of je krijgt de post niet. En Jan van Soest was het zat en ging de post zelf maar bezorgen. Ik hou van fietsen, ik hou van lopen. Ik heb toch een beetje tijd over. Laat ik het maar eens gaan doen. Ik denk dan, kan ik in ieder geval het dorp een beetje helpen. En tot zijn verbazing bevalt het hem erg goed. Ik vind het echt hartstikke leuk werk ook. En verleden week regende het. Ja, geen probleem hè, regenjasje aan. Ik bedoel, als het regent dan fiets ik ook. En bij PostNL zijn ze blij met hem, want het bedrijf kampt met een groot personeelstekort. En Van Soest die is van plan vanaf volgende week niet 2, maar 3 dagen post te gaan bezorgen in zijn dorp. Een bloedstollend voetbalavondje gisteren in Spakenburg. Hoek speelde daar voor een plek in het hoofdtoernooi van de KNVB-beker tegen tweede divisionist IJsselmeervogels. In de reguliere speeltijd wordt er niet gescoord door beide ploegen en dus wordt het verlengen. Daarin houdt doelman Lars Knipping Hoek met deze redding knap op de been. Het moet beslist worden door penalties en daarin maakt IJsselmeervogels de eerste fout. Jordi Ruizendaal schiet hoog over. Het is dan aan de beste speler van de avond om Hoek naar het hoofdtoernooi te schieten. Maar de keeper Knipping schiet de bal naast en dus blijft IJsselmeervogels in leven. Knipping kan zich dan bij een 5-5 stand revancheren. En dat doet hij ook. Hij pakt de slecht genomen strafschop van Miguel Ramdas en maakt zo zijn eigen fout goed. Achter de bal dan Gert-Jan Martens. Schiet hij Hoek op zijn 34e verjaardag na het hoofdtoernooi? Jazeker, onder de keeper door binnen. Hoek plaatst zich ten koste van IJsselmeervogels voor het hoofdtoernooi van de KNVB-beker. En dat wordt natuurlijk gevierd. Zaterdag na de loting is bekend wie de volgende tegenstander is. Misschien wel een profclub. Het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp heeft bijzondere persoonlijke spullen gekregen. De Duitse soldaat Anton Steinle filmde in het laatste jaar van de Tweede Wereldoorlog zijn dagelijkse leven op Walcheren, waar hij ingekwartierd was. En zijn camera, zijn plunjezak en foto's uit die periode zijn nu door zijn zonen aan het museum geschonken. Hun vader zou deze week 100 zijn geworden. Rupert en Tony Steinle vonden het een mooi moment om het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp een aantal eigendommen van hun vader te schenken. Zeesack jetzt, den in de Gefangenschaft in Engeland bekommen had. Anton Steinle was het laatste jaar van de oorlog ingekwartierd op Walcheren en filmde zijn verblijf regelmatig. Die filmpjes werden in 2009 ontdekt door beeldresearcher Gerard Nijssen. Als jij de Duitse propagandafilms ziet, dan zie je altijd van die Germaanse, echt Germaanse soldaten. Maar als je dan dus meer amateurmateriaal ziet, dan zie je dat bijvoorbeeld in Nederland kwamen heel veel Duitse soldaten om een beetje bij te komen. Dus dat beeld vond ik al heel mooi van de Duitsers, dat je dat in dat andere materiaal gewoon ziet dat het gewone soldaten zijn. Gewoon een jongen die ver weg is van huis. Er werd contact gelegd met de familie Steinle in Zuid-Duitsland. En er kwam een documentaire, Soldaat zonder vijand, van Rebecca van Wittenen en Jan-Willem Teunissen. In die tijd maakte ik dus terugkieken, elke keer 10 minuten. Maar dit was te groot, te kostbaar eigenlijk, om in stukken te knippen voor terugkieken. Dus met medewerking van de bazen van Omroep Zeeland mochten we een langere documentaire maken. Was war deine Funktion? Ich war Melder. Du warst Melder. Als Melder moest man Nachrichten überbringen. Ja. In 2017 overleed Anton Steinle op 95-jarige leeftijd. En nu vinden zijn zoons het tijd om dit hoofdstuk af te sluiten. Wir denken, es macht einen großen Sinn, diese Gegenstände an so einer Stelle zu platzieren und dahin wirken, dass die Welt ohne Krieg besser werden soll. Het Bevrijdingsmuseum is verguld met de schenking.
Het was een hele bijzondere dag. We hebben een heel mooi verhaal aan de collectie kunnen toevoegen vandaag. Het draait bij ons natuurlijk om de verhalen van de mensen. Maar het verhaal uit handen van een kind van een veteraan die hier gevochten heeft is toch wel bijzonder. Veel zon vandaag. Vanmorgen stond er amper wind en zo was het een aangename septemberdag met 18 à 19 graden. Datzelfde zal morgen het geval zijn, dan wordt het nog ietsje warmer zelfs. Maar als we richting het weekend gaan, wordt het weer wisselvalliger. Ja, nu nog maar even een paar dagen genieten dan van dat zonnetje. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.